Ja, dat wordt beter. Goed. Goedemorgen iedereen. Broeders, zusters, vrienden, bezoekers in ons midden. En mogen de Heer ons samen zegenen als we een klein gedeelte vanuit de Bijbel, zijn woord, gaan bekijken. Als u een Bijbel bij u heeft, een klassieke Bijbel of op een andere toestel, tablet of op uw telefoon, wilt u met mij bladeren naar Colossenzen 2. Dat gedeelte dat broeder Benjamin net voor ons voorgelezen heeft. Colossenzen 2. Nu, vandaag doen wij iets wat wij niet zo vaak doen eigenlijk. We gaan iemand dopen. En in de afgelopen dagen heb ik natuurlijk opgezocht in ons kerkdoopregister. Te zien, ja, wanneer was de laatste keer eigenlijk? En volgens het register was op 8 oktober 2019. En op die dag werd broeder Lucas Brax hier gedoopt. In 2018 hebben wij het voorrecht gehad om 3 mensen te kunnen dopen. Ook 1 keer in oktober 2018, broeder Willy Carpentier. En dan 3 juni 2018, broeder Benjamin en zuster Fien. Ook man en vrouw, trouwens. Dus je ziet, het was van 2019 geleden de laatste keer. Dus 4,5 jaren, zoiets. Maar natuurlijk, het is dus een gelegenheid om stil te staan bij de doop. En een aantal vragen over de doop te behandelen. Meestal, na een doopdienst wordt een attest overhandigd. En Brecht heb ik nou ook straks voor jou. Dat zou je straks krijgen. Dan is de kwestie, ja, welke tekst kies je voor een speciale gelegenheid? Ik had eigenlijk, zoals iedereen, zeker, ja, diegenen onder ons die gedoopt zijn, ja, wat zijn uw herinneringen van uw doopdienst? Wel, de afgelopen dagen heb ik ook naar mijn eigen doopattest gekeken. En de tekst op dat attest was Colossenzen 2 vers 12. Dus ik dacht, oh ja, waarom niet die tekst nemen voor vandaag? Colossenzen 2 is eigenlijk een verklaring van Colossenzen 2 12 is een verklaring van Colossenzen 2 vers 11. Dus ik heb die 2 versen willen nemen. Ik lees die even opnieuw voor. Er staat hier in de herziene statenvertaling in Gods woord: in hem bent u ook besneden met een besnijdenis die niet met handen plaatsvindt, door het uittrekken van het lichaam van de zonden van het vlees, door de besnijdenis van Christus. U bent immers met hem begraven in de doop, waarin u ook met hem bent opgewekt, door het geloof van de werking van God, die hem uit de doden heeft opgewekt. Nu, de titel van de boodschap van morgen is ook een vraag. Wat is de doop? Wat is de doop? Nu, ik kan niet in 1 prediking alles te zeggen wat te zeggen valt over de doop, maar we kunnen vanuit deze tekst en vanuit een aantal andere teksten verschillende dingen halen. Nu, een beetje context te geven. Paulus, de apostel Paulus, hij schreef deze brief aan de Colossenzen rondom het jaar 62 in de 1e eeuw na Christus. Hij schreef deze brief vanuit de gevangenis aan een nieuwe gemeente, te Colossi. Colossi, dat ligt in de huidige Turkije. Die gemeente was vrij recent gesticht. Kwam samen in het huis van een zekere Philemon. En Paulus schreef ook later een brief
aan die man, aan die broeder Philemon. Paulus wilde waarschuwen tegen bepaalde verkeerde stromingen die er aan de gang waren. Hij wilde de gelovigen helpen, versterken en bemoedigen. En in hoofdstuk 2, in dat verband, schrijft hij ook iets over de positie van de Colossensen in Christus. En hij maakt verwijzing naar de doop. Dus laat ons een aantal vragen over de doop stellen van morgen. Vraag nummer 1. Wie mag gedoopt worden? Is het zo dat iedereen die hier van straat binnenloopt en zegt van de eerste keer ik wil gedoopt worden, mag die persoon dan gedoopt worden bij ons? Wel, nee, zo eenvoudig is dat niet. We zouden een aantal vragen moeten stellen. En het antwoord op die vraag is, wie mag gedoopt worden? Het is het antwoord vanuit de Bijbel, enkel echte gelovigen in de Heere Jezus Christus. De Bijbel noemt die wederom geboren christenen. Deze Colossensen, zij waren gelovigen, daarom konden zij gedoopt worden. Wat lezen we over? Wel, vers 11 hier begint met de woorden in hem. In hem. Gemakkelijk genoeg om te begrijpen, maar wat is de betekenis daarvan in hem? In Christus. Zij hoorden bij hem. Dat is een van de uitdrukkingen die de apostel Paulus vaak gebruikt als hij over christenen spreekt. En hij schrijft in hem. In hem bent u ook besneden met een besnijdenis die niet met handen plaatsvindt. Kom terug straks op die uitdrukking. In hem. Paulus, hij gebruikt het veel in het eerste hoofdstuk van zijn brief aan de Efeziërs. Efeze 1 vers 7 schrijft hij, in hem zijn we ook een erfdeel geworden. Dat is 1 vers 11. 1 vers 7, in hem hebben wij de verlossing door zijn bloed. En Efeze 1 ook in vers 11. In hem bent ook u, ook toen u tot geloof kwam, verzegeld met de Heilige Geest. In hem. Dat telt voor iets, dat is heel belangrijk. En als ik de vraag zou stellen van morgen, bent u in hem? Begrijpt u die vraag? Als u die vraag begrijpt en u geeft een antwoord daarop ja, dan is duidelijk dat u de vraag begrijpt. Als u de vraag niet begrijpt, is het best wel mogelijk dat is een teken dat u niet in hem bent, dat u niet bij hem hoort. De Colossensen, zij waren in hem, in Christus, zij hoorden bij hem. En wat nog? Wel, het vers 11 gaat verder. Bent u ook besneden met een besnijdenis die niet met handen plaatsvindt? Nu we lezen over een besnijdenis in de Bijbel, genoemd in het allereerste Bijbelboek, Genesis 17. En in de versen 9 tot en met 14. De Heere gaf de besnijdenis, het snijden van het voorhuid, gaf dat aan Abraham, teken als zijn verbond met Abraham. Maar Paulus schrijft over iets anders hier. Hoe weten we dat? Wel, dit is een besnijdenis die niet met handen plaatsvindt. Het is geen manuele operatie. Het komt van ergens anders. En het gaat om de besnijdenis van Christus.
lezen we hier in vers 11. Helemaal aan het einde van de vers. Door de besnijdenis van Christus. Dat is de besnijdenis. Die gebeurt, maar niet met menselijke handen. De Bijbel spreekt over een besnijdenis van het hart. Nu, als we dat woord horen, wat denken wij daaraan? Het hart, letterlijk gezien, dat is een spier natuurlijk. Dat zit ongeveer op onze linkse kant hier ergens van boven. Dat pompt bloed rondom ons systeem. Dat is de letterlijke betekenis van een hart, maar dat is niet hoe het meestal gebruikt wordt in de Bijbel. De Bijbel gebruikt het woord hart ook op een andere manier dan waarop het woord hart vaak in onze maatschappij wordt gebruikt. Hart wordt vaak in onze cultuur, in onze samenleving, vaak gebruikt als een synoniem voor de emoties, de gevoelens. Hoe voel je? En dat is het ook niet. Geloof moet op het juiste plaats zijn. Geloof moet in het hart zitten. Geloof kan 1 voet te hoog of 1 voet te laag zitten. Ik heb het al uitgelegd in het verleden. Als het geloof enkel in het hoofd zit, ja. Het is een voet, ja. Weet wat een voet is? Ja, 30 centimeter. Ja. We gebruiken dat woord niet meer in dat verband. Maar dan is geloof 1 voet te hoog. Ja. Kan ook in je buik zitten. Je instinct, je gevoelens. Gut reaction, zoals ze in het Engels zeggen. Emoties, gevoelens. Ja, dan is in de buik, dan is 1 voet te laag. Geloof dat 1 voet te hoog is of 1 voet te laag, is niet op de juiste plaats. Het moet in het hart zitten, in het midden. En het hart in de Bijbel betekent, ja, centrum van je wezen. Als je wilt, je motorkamer, je drijfkracht, wat bezielt u? Wat maakt u tot de persoon die u bent? Wat is het belangrijkste in uw leven? Voor wat zou u heel vroeg 's morgens opstaan? 3, 4 uur 's morgens, 5 uur? Ja, dat wil ik doen, ja! En wat is zo belangrijk? U zei ook, laat op voorblijven. Dat is belangrijk genoeg. Wat bezielt u? Wat is uw drijfkracht? Het hart, dat is het centrum van het wezen, het centrum van de mens. De liefde voor de Heere, het geloof, het begint, of moet beginnen, in het hart. Broeder Benjamin heeft ook vanuit Deuteronomium hoofdstuk 30 voor ons voorgelezen vanmorgen. Deuteronomium 30 vers 2 spreken we of lezen we over een bekering, zodat u de Heere God met uw hart lief heeft. Ja, met de ziel en de kracht en verstand, ja, dat komt ook, dat is ook belangrijk, maar met het hart, daar begint het in het centrum van het wezen. En er is ook sprake van besnijdenis van het hart, een aanraking van het hart. Deuteronomium 30 vers 6. In het Nieuwe Testament vinden wij die uitdrukking terug, besnijdenis van het hart. Romeinen 2 vers 28. Paulus gebruikt de uitdrukking, die is een ware Jood. In tegenstelling tot iemand die denkt dat die in orde met God is. Die is een echte, die wordt besneden. Romeinen 2 vers 28. Filippenzen 3 vers 3 schrijft Paulus over de ware besnijdenis. Hij heeft het over de besnijdenis van het hart. Het werk wat de Heere doet in de ziel van een mens. Christus is gestorven. Christus heeft alle machten overwonnen.
Dat lezen we ook verder hier in Colossense 2, vers 15. En door zijn geest werkt hij in het hart van mensen om die besnijdenis te bewerken en geloof in hem te creëren. Hij doet dit werk in het hart van de gelovigen. Wie mag gedoopt worden? Enkel echte gelovigen. Gelovigen die iets van die besnijdenis van het hart kennen. Iets van de werking van Gods geest in hun hart kennen. Ik zeg niet dat ze alles daarover kennen, maar ze weten iets van. En het zal in uw oren bekend klinken. Als u weet waarover ik het heb, het zal bekend klinken. Als dat niet zo is, dan ja, misschien is dat een vreemde ervaring voor u, iets dat u nooit meegemaakt heeft. Dat is logisch. Maar wat ik hier wil zeggen, vandaag zijn wij niet hier om Brecht een christen te maken. Dat kunnen we trouwens niet. En ja, predikant zijn, ja, dat is mijn werk of een gedeelte van mijn werk. En soms ongelovigen zeggen met een stukje trots of soms agressie tegen, je gaat mij nooit bekeren. En weet je wat, ze hebben absoluut gelijk. Ik heb nooit iemand bekeerd. Dat kan ik niet. Een bekering, dat is het werk van God in de ziel van een mens. Het is de Heer die mensen aanraakt en mensen verandert. En ik zei, wij zijn niet hier om Brecht een christen te maken. Waarom niet? Wij geloven als gemeente, hij is al christen geworden. Hij is in Christus, in hem. Brecht weet iets van wat het is om besneden in het hart te zijn. Hij weet iets daarvan. Niet alles. Dat zou een wonder zijn na zo'n korte tijd in het geloof. Maar hij weet iets daarvan en hij kan iets daarover vertellen. En dat gaat hij ook doen straks. Wij doen dat werk niet. We geven de boodschap door, wij proberen oprecht voor Christus te leven en als mensen vragen hebben, proberen wij die te beantwoorden, maar iemand bekeren, dat kunnen wij niet. Dat hebben we nooit gedaan. We hebben op onze ledenlijst, denk ik, 43 namen. Straks wordt dat 44. Als Brecht gedoopt wordt, wordt hij automatisch lid van onze kerk. 44 namen, 44 mensen die de Heere God aangeraakt heeft. Het is niet onze werk, het is niet het werk van mensenhanden. Nee, wie mag gedoopt worden? Enkel de echte, ware gelovigen. Wat betekent de doop? Dat was mijn tweede vraag van morgen. Wat is de betekenis daarvan? Wel, vers 12 vertelt ons hier iets daarover. U bent immers met hem begraven in de doop, waarin u ook met hem bent opgewekt, door het geloof van de werking van God, die hem uit de doden heeft opgewekt. Nu, we denken aan dat woord begraven, en het gaat hier over Christus. En wij willen de vraag stellen, ja, hoe kan dat? Hoe kan dat? U bent immers met hem begraven. De Colossensen, ze leefden in de eerste eeuw, maar Christus was al lang dood en begraven. En u bent met hem, ja, hoe kan dat? En als wij het op ons toepassen, hoe kan dat voor gelovigen nu in hem begraven? Wel, letterlijk, dat kan niet, dat weten wij. Wij waren niet daar 2000 jaren geleden toen de Heere Jezus naar zijn graf gebracht werd, of zijn lichaam werd gebracht tenminste. Wij waren daar niet, we kunnen niet in de tijd teruggaan. Dus het is duidelijk dat deze tekst symbolisch is. Er zit een symbolische betekenis hier. Ja, dat kan niet anders. Kan niet anders.
Men weten, er is niemand hier op aarde die 2000 jaren oud is. Die in de mogelijkheid was om letterlijk naar het graf met Christus te gaan. Dat kan niet. Is er iemand hier die leeftijd? Ik denk het niet. Of zo wel, u ziet heel goed uit voor uw leeftijd, moet ik zeggen. Maar nee, dit gaat om symbolische taal. Met hem begraven. In de doop. U bent immers begraven in de doop. Wat wil dat zeggen? Christus werd in de tijd, in de geschiedenis, gekruisigd en begraven. De doop is een symbool. Symbool van, zij moet even teruggaan. Ik ben te ver vooruitgelopen, sorry. Of het mijn bril is of mijn stroom van gedachten. Maar het feit dat het symbolisch is, het betekent dat er geen magische kracht is in dit water. Bij mijn weten niet. Maar misschien ga ik straks ondervinden, zo wel. Als ik uit het water straks kom naar Brecht, dan als mijn haar blauw geworden is of iets, dan zou ik dat misschien moeten... Maar nee, er zit geen magische kracht in dat water. Absoluut niet. En er gaat geen rare uitwerking hebben. Dat water maakt geen enkel mens brave. Zo is dat. Brecht gaat straks in het water en zal weer uit het water komen, hopelijk. En maar normaal gezien zal hij dezelfde persoon zijn in wezen. Ja, hij is al een beetje nat te zijn, dat wel, ik ook. Ja, dat gebeurt. Maar in wezen zal hij dezelfde persoon. Dit is symbool, er zit geen magische kracht in wat wij doen van morgen. De doop is een teken gewoon van verbondenheid met Christus. Christus werd gekruisigd, Christus werd begraven, Christus werd opgewekt. Iemand die gedoopt wordt in water moet ik ook noemen hier, er is ook een andere doop, de doop met de Heilige Geest, maar in water bedoel ik hier, iemand die gedoopt is in water, die zegt in feite, ik ben voor de Heer Jezus Christus, ik ben met hem verbonden, ik wil hem volgen. Die wordt symbolisch gezien gewassen van zonden. En Christus is niet enkel naar het graf gegaan, hij is uit het graf gekomen. Opstanding, nieuw leven. En Paulus spreekt ook hierover in vers 12. Over God die hem, Christus, uit de doden heeft opgewekt. Symbool, een teken van verbondenheid met de Heer. In zijn dood, in zijn opstanding. Onder het water gaan, verbonden met hem in zijn dood. En is de bedoeling, ik zei net, dat Brecht weer naar boven komt, ja? Teken van zijn verbondenheid met de Heer in zijn opstanding en zijn nieuw leven. Dat is de betekenis van de doop in de Bijbel. En een derde vraag, en ik moet hier rap een beetje afronden. Hoe dopen wij mensen? Hoe? Nou, wij doen dat door middel van onderdompeling. En dit is gewoon een beetje een taalkwestie. Er zijn 2 woorden die we vinden in het Nieuwe Testament, bapto en baptizo in de grondtekst in het Grieks. En ons woord, baptist, komt daarvan. Nou, wat is de betekenis dan van die werkwoorden?
Wel, ze betekenen in water wassen door in water te doen. Het is geen kwestie van water brengen naar iets, het is in water doen. Een beetje zoals men een tas kan afwassen. Afwassen nu, is dat een ouderwets concept nu? We hebben allemaal vaatwas in huis, ja? Of veel, wel, ja. Als je de afwas doet, dan je wil, wat je afwas, is het een bord, is het een tas, is het een glas, je wilt dat het volledig in het water gaat om schoon te worden. Dat is de betekenis. En nu er zijn kerken die enkel een beetje water gieten of besprenkelen. Maar is het niet zo als we het over een verbond hebben of verbinding met de dood van de Heer en zijn opstanding? Onderdompeling is dichter bij de betekenis. Onder het water een soort beeld van verdrinken. Uit het water komen, teken van de opstanding. Besprenkelen of gieten, ze geven niet precies datzelfde beeld. Nu de Heere Jezus werd in de rivier Jordaan gedoopt. Nu ik wil eerlijk een vraagje stellen. Kent u ooit iemand, in welke land dan ook, uit de geschiedenis, in welke tijdperk dan ook, kent u ooit iemand die naar een rivier geweest is om zich te laten dopen en die werd enkel dan in die rivier besprenkeld of gegoten? Wel, ik vermoed dat u niemand kent. En de reden daarvoor is, dat is niet logisch. Dat is niet logisch. Als besprenkeling voldoende is of gieten, wel ja, zou ik gewoon een glas kunnen pakken en zeggen, Brecht, kom jij? Was dat voldoende? Maar de Heere Jezus ging naar een rivier. Nu, we lezen ook in Johannes 3, vers 23, de discipelen van Johannes de Doper, zij doopten ook in een bepaalde plaats, Salem, omdat er veel water daar was. Nou, wat vertelt dat? Ze hadden veel water nodig. Anders konden ze gemakkelijk een kleine beker pakken of een paar druppels water om te gieten, te besprenkelen. Maar nee, ze hadden water nodig, veel water. Er is een verhaal in de Bijbel over een man uit Afrika die tot geloof kwam. Hij was in Jeruzalem en hij was op weg terug naar huis. En Filippus, de evangelist, kwam hem tegen en ze begonnen een gesprek. De man is tot geloof gekomen en daar in de woestijn eigenlijk vonden ze een beetje water. En hij stelde de vraag, dat is in Handelingen 8 vers 36, waarom kan ik niet hier gedoopt worden? Er is water. Wel, hij had zeker drinkwater bij zich. Gieten of besprenkelen, was het genoeg? Dan kon hij gewoon een paar druppels gepakt hebben, heel eenvoudig. Maar nee, ze hadden meer water dan dat nodig. Hoe dopen wij mensen? Wel, we doen het door middel van onderdompeling. We geloven eerlijk en oprecht, dat is de Bijbelse manier. En nu om snel af te waarom dopen we mensen? De waarom. Altijd belangrijk, waarom. Wel, wij dopen mensen in antwoord op een gebod van de Heere Jezus. Onder de laatste woorden die de Heere Jezus gedeeld heeft met zijn discipelen. Aan het einde van het evangelie naar Matthäus. Ik lees even iets uit Matthäus evangelie, hoofdstuk 28, vers 19. En hij zei tot hen, ga dan heen, onderwijs al de volken, hen dopend in de naam van de Vader en van de Zoon en van de Heilige Geest, hun lerend alles wat ik u geboden heb in acht te nemen. Dat was dus
een richtlijn van de Heere Jezus. Daarom doen we dat in gehoorzaamheid. Het is niet omdat we gewoon Brecht nat willen maken vandaag. We doen dit gewoon in gehoorzaamheid naar de Heere. En Handelingen 2 is ook een heel bekende tekst in de Bijbel. Als u dat niet kent, dat gedeelte, ja, lees het een keer. Er waren mensen aangeraakt van boven, aangeraakt door God. Ze zeiden, wat moeten we dan doen? Petrus zei tegen hen, bekeer u, laat ieder van u gedoopt worden in de naam van Jezus Christus, tot vergeving van de zonden, en u zult de gave van de Heilige Geest ontvangen. Dit is een gebod. Bekeert u, laat u zich dopen. Het hoort voor christenen die tot geloof gekomen zijn om zich te laten dopen. Heeft u die stap gezet? Voor sommigen moet ik verder teruggaan. Kent u iets van de bekering, van de wedergeboorte? Misschien de vraag zegt u niet. Maar we zullen met alle plezier verder daarover willen praten, als u dat wilt. Deze zijn de woorden van de Heer in de Bijbel, zijn woord. Hij geeft een gebod. En iedereen bekeert u. Laat u zich dopen. Amen. Laat ons bidden. Heere, wij danken u voor uw voorbeeld. U werd zelf ooit in de rivier Jordaan gedoopt. En u had zelf geen zonden om te laten wegwassen. Maar u deed het gewoon om ons de weg te tonen. Als een voorbeeld dat wij kunnen volgen. Heere, wij danken u voor de doop en alles wat de doop symboliseert. Verbondenheid met u in uw dood en in uw opstanding. Een nieuw leven en een verlangen om u te dienen. Heere, wilt u ons allen aanraken. Waar onze gedachten ook nu mogen zitten, misschien met onze eigen doop vroeger in de tijd. Misschien met wat u te zeggen heeft vanuit uw woord, of misschien met twijfels of verwarring zelfs. Heere, kom ons tegemoet. Maak deze dingen duidelijk en kom tot uw doel in alles, ook met ieder van ons. Zegen ons als wij verder gaan in deze dienst. Wij vragen het om uw naams wil en uit genade. Amen.